Je kunt jumpen op het bed, hè, check. De bounce ook echt. Zie je? Doe eens even. Ja. Boing, boing, boing. Boing, boing, boing. Ja, ik voel het, ja. De boom zegt 3 keer na. Bas, Ja? kom. Even een introotje doen. Oké. Goed. Nou, welkom bij een nieuwe aflevering van Minecraft. Oh, really? Het ziet er heel debiel uit. Hoe je daar stond. Joe Ik voel het helemaal dubbel. Wat lief? Ik voel het helemaal dubbel. Nou goed, we hebben een nieuwe gast. Nieuwe gast die waarschijnlijk wat vaker voorbij gaat komen. We hebben hier onze Petski, oftewel Chris. Hallo Chris. Hallo. Hallo. Nou, Chris gaat met ons mee Minecraft en eventueel ook nog andere games doen. We hebben hier heel wat werk gehad in onze server, in onze realm, de Buurman en Buurman realm. Die gaan we nu eventjes bekijken. Dus, komen jullie mee? Ja. Nou, iemand kan de kaart pakken, ik ga gewoon lopen. Doei. Wee, wee. Ik weet helemaal niet waar ik naartoe ga. Onder mag je uitstappen. Ja. Nou, deze hebben we allemaal gezien, hè? Deze uitbreiding, die was nog in een vorige video te zien. Dus dat onze grote hal nu in ruimtes verdeeld is, daar is niet heel veel spannends gebeurd. Wat ik wel ontdekt heb, is een hele leuke... wat komt er even mee? Een hele leuke ruimte. Waarom is het lava-golf? Cool, hè? Dat is een lavaplafond. Oeh. Oh, wacht, Chris. Heb je iets van waardevolle shit? Oh nee, oh nee. Jong! Heb je iets van waardevolle spullen bij je? Nee, ik ben helemaal koud. Nee. Moet je eens even hier in deze ruimte kijken. Oh, kut. Nee, niet in die ruimte, hier in dit gat hier. Jongen, flikker op hier. Ja, Moet erin kijken. gaan we erin. Er is trouwens helemaal niks van. Nou, helemaal onderaan is eigenlijk een heel groot gat. Wat eigenlijk onder de map uitkomt. Hier, oh. Ah ja, we moeten helemaal naar achter lopen. Ja. Nou, wat ik even wil laten zien is heel snel, niet heel spannend, maar wel leuk om te zien. Is eigenlijk, hier. Bas, kom eens. Ja, je bent ik ben even vaak- een skeleton mollen. Oh, wel winnen. Hoppa, 2 keer. Yep. Nou, ik heb hier een ruimte ontdekt. Wow. Hier. Oeh. Ja goed, hier ben ik dit weekend uitgekomen. Ik weet niet, want dit leidt nog hierboven ook nog naar een hele leuke omgeving. Waar ben je weg? Rip connection reset by fear. What the fuck? Kom Chris. Maar ik zie jullie nergens. Hier. Ik zag iets bewegen. Hier, deze ruimte hebben we ontdekt nog. Oeh. Ja, en als we hier naar boven kunnen. De andere Hier kant naar boven. is een lava. Juist. Als we hier naar boven gaan, dan heb je ook nog heel veel onontdekte ruimtes. Met heel veel creatures. Dus dat is gevaarlijk. Waar zijn die creatures? Oh. Zo. Ik hoor hier een. Ja, hier. Ik hoor hier boven heel veel. Ben je naar onder? Ik niet. Misschien. Kom je nog naar Nee. boven? Daar achter jullie, die ben ik. Au! Oh! Wat tief me naar beneden? Oeps. Nee, ja. Nee. Au! Oh nee! Instant, Jong! instant lava paniek. Ja. Weet, je Ja. bent dood. Yo. Hey, het staat je goed. mijn armor. Lop. Oh jong. Had ik geluk. Waarom is Ik kom Patrick de juiste... onderaan? Ik kom Hallo. de juiste weg uitlopen. Hallo. Ik hoor hier heel veel... Kom hey. dan. Nee. Jullie zitten er wel allebei. Nee! Nee. Alsjeblieft. Creeper. Oh man.
Waarom is hier een... No. Oh, spin, fuck you! Ik zag het. Ik schrok me helemaal tyfus. Ik kom letterlijk uit de duisternis. Ik kijk naar rechts, kijk je me van die rode ogen aan. Daar in het water. Creepers. Ja, is de laatste creeper nu. Bam. Ja, dat was hem. Creeper rechts van ons. Lekker. Creeper? Let's go. Oh, kijk het. Oh. Dat is helemaal net goed. Ah, Nou, zoveel lava. nou, ik heb ook nog wat tijd geïnvesteerd in onze kelder hier beneden. Boven veel diamanten. Ja. Moet je eens kijken, Patski, in de onderste kist. Eigenlijk alles wat je boven ziet zit erin, zeg maar. Ze hebben ook nog heel veel swords en pickaxes en torches, weet ik wel allemaal. Maar goed, kom verder. We gaan verder naar beneden. Nou, we hebben hier, mogen jullie maar naar binnen. Hier maar naar beneden. Gaan we naar binnen, gaan we naar binnen. What the Gaan we naar binnen. Ik ga gewoon hier instant dood volgens mij als ik hier Nee, door blijf gaan. daar ga je niet dood. Welkom in onze dierentuin. Ah, Niet doodgaan. Daar hang je uit. en de lama is wel lastiggevallen. Laat maar hangen. De lama is Ik dood. vind dat graag. Ik vind die wel diamant. En de Ja. vloer. Ja. Waar zijn jullie? En rechtsachter zijn ook papegaaien. Even ezels. Schildpadden. Ja, jong. Heeft zeker was het cheaten. Nee, Zijn hoezo? dit beren? Dat is ijsberen? IJsberen heb je hier ook. We hebben ook panda's. We hebben koeien. We hebben schapen. We hebben konijnen. What the fuck? We hebben varkens. We hebben lama's. We hebben papegaaien. We hebben schildpadden hebben we al gezegd. Dus welkom in onze dierentuin. Hebben die dieren geen daglicht nodig? Nee. Die hebben ook geen ruimte nodig, dat zie je. Dit is gewoon, hoe heet het? Ruud, Hoarding. tropical, Welcome to my tropical island, man. Saka boy. Oh, je lijkt diamant. Ja. Hey, dat is dat cool, hè? Dit is volgens mij de paniek die ik had vroeger als ik verloren liep. Beide, weet je waar je bent? Auw, Nee. wacht, Kom niet eruit. ik kom je redden. Daar. Ah, ik ben er. Wacht, ik kom naar je toe. Ik kom naar je toe. Oh, daar ben je, helemaal daarachter. Ja, iemand daarachter is hier. Hier, kom hier. Zie je mij? Achter je. Ik kom. Ik zal een paar keer op mij. Kom. Ik zie het. Ik heb nog plek voor één iemand in mijn karretje. Koe, fuck off. Lama, fuck off. Hier, Hier, kom. Hier. Kom. Hier omhoog. Chief, koe. Lama, fuck off. Zo, kom. Kom. Zie, kom. Oh, kom. Jij wil niet. Die lama staat in de weg. Zo, deur dicht. Haha. Nou, de volgende. Nee. Wat is? Nou, de volgende is F4 naar boven. Oh, Het is donker. maakt niet uit. We zijn niet bang. Why the fuck is hier dit? Nou, ik heb hier nog een leuk speeltoestel gemaakt voor degene die dat leuk zou vinden. Nou, en hier hebben we een eigen monster. Klaar. Ik weet niet hoe Hallo. ik weet niet hoe we moeten noemen. Maar hij kijkt je ook echt aan. Nog tussen is pas helemaal in zijn element. Oh nee. Het is in één slag kapot. Ik zag het gebeuren. Ik zag het gebeuren. Jongen, laat hem met rust. Dus draai het eerst zo. Goed, ander ding is om ons toren wat zichtbaarder te maken, heb ik alles verlicht met fakkels. Cool, hè? Ja, awesome. Goed, nou, volgende is
de trein. Yay. Goed, ik waarschuw jullie, we hebben een hele lange trein, een heel lang stuk. Hier uit deze kist kun je karretjes pakken. Bij de eerste station, daar kunnen we even uitstappen. Ja? Maar dat is de linker. De linker moet je hebben, de linker... Oh, Je kunt er ook een eigen pakken, Chris. ja, maar Ja, hij is maar weg. ik kan me raden. En dan op de linkerspoor moet je hem inderdaad zetten en gaan. Oh. En bij het eerste station, daar uitstappen. Waarom staan jullie daar? Ga je door? Ben ik erbij? Nee, is goed. Hier naar links. Ja, goed. Ik hou de karretjes tegen. Jong, laat... Oh, oké, goed zo. Doei Ruud. Niks daarvan. Hahaha. Oeh, zo. Nou. Hetgene wat ik nu ga doen, het heeft Bas al gezien. Ja, wil je het opnieuw doen? Dan ben je alles kwijt, hè? Ja, maar dan reset ik gewoon de map even. Heb Dus je ga dat, hier... Ja, daarom. Gaan we hier staan? Nee, ik vertrouw dit niet. Dit is Jawel, een jawel. balletje dit. hè? Kom maar. Oké. Oké. Kijk even naar het huis, kant van het huisje. Kant van het huisje. Oeh. Kant van het huis. Oh nee. Gaat gewoon door. Als ik hierboven ben, hoor ik niks. Dan ga ik kapot door. Ik zie alles. Oh my god, ik heb vreemde. Zo, dat was mijn huisje. Hoe vond je het? Dat was een heel goed schat. Ik vond het zak. That's what she said. Ja, dat ook wel vaker inderdaad. Nou, als we nu eventjes allemaal offline gaan, dan ga ik eventjes de wereld resetten. Wacht, ik ga even disconnect. Goed, daar zijn we weer. Hallo. Nou, dat was even een ontploffing, dat was leuk, dat was actie. Dan gaan we nu verder, het gaat eventjes duren, maar we gaan hetzelfde doen als net. Maar dan blijven we zitten. Dus hier Ik heb je wil al gewoon een... de rechterspoor pakken. Nee, linkerspoor. Oké, ik ben er door het gaan. Hier ligt de eerste aan ene. Oh goed. Jongens, Dan blijven zitten. Dan blijven zitten. We komen eraan. Nou, dat gaat helemaal door. Tot een plek waarvan Bas en ik dachten, ja, dat is wel een plek waar we onze huizen uiteindelijk kunnen gaan zetten. Rut, je mist een paar kandelaars. Ben je shit in het slopen nu al? Ja, ik val. Oh nee, inderdaad, ik zie het. Op, Ik zie het. Oeh, een torch, een torch, een torch. Het zijn er 35. 46 ondertussen. 48. Ben je zijn slopen of wat? Nee. Motherfucker. Ik tyfus hard gewerkt. Zit die lul Ja, maar alles je te slopen? Maar volgens mij heb je ook onder elk spoor hier zo'n red torch gezet, of niet? Nee. Ja, dat is... Ook overkill. Yo, stop met slopen. Ik doe niks. Nee, maar hier Petsky voor me. Ik denk dat je tot op pauze komt. Petsky, draai eens om en mol je dan de... Nee, Doe niet dat- sporsmollen. Nee, Niet- gewoon omdraaien en dan de chandelier zeggen we mollen. Dan heb je een leuke glitch in Minecraft. Niet Echt doen. serieus. Niet doen. Ik ben wel alle torches op het rapen nu, merk ik. Ja, en nu moet Petsky een torch, als hij zich omdraait, een torch kapot maken.
Heb je Ik ook ben dat die... ontworpen. Hoe doe je in Minecraft fuck you vinger opsteken? Oh nee, ga eruit! Wee. No way. De hele tijd mijn shit slopen. Motherfucker. Huh? Motherfucker. Motherfucker. De hele tijd mijn shit slopen. Ja. Huh? Huh? Zakken, Huh? ga weg! Huh? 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 Oh, kom je niet mee. Wacht, ik haal bloemen voor het goed. Run! Oh. Klaar. Zie je hem vliegen. Nou, in deze omgeving in ieder geval dachten wij van ja, dat is wel een leuke omgeving om shit te bouwen. Dus. Klopt. Haha. Baba, een bevalling. Hoe vonden jullie het? Cool hè? Hey. Ja, veel Hey, werk. hier is een nether type. Hier is een nether manneke, kijk. Nu moet je niet aankijken, hè, want dan heb je hem op je. Hallo. Te laat. Niet kijken, niet kijken. Oh nee. We moeten van hem wegkijken. Oh, wat een kut geluid staat. Ik ben eng. Terug naar binnen, terug naar binnen, terug naar binnen, terug naar binnen. Je hebt Hey, je roep best niet, lauw hoor. gemaakt, hè? Huh? Mietje, mietje. Kom dan. Kom dan, kom dan. Rustig. Hou me tegen, hou me tegen. Hou daar. Sorry? Oeh, hier ben je ook al geweest. Goed. Pas op, Pasky, daar komt een klein monstertje achter je aan. Pas Ja, op, hier pas op, wilde pas ik op. een gat graven naar de achter. Sorry! Sorry! Bas, help! Maar niet uit. Bas, niet uit. help! Dit is... Oh, dat gaat keilang duren voor ik daar ben. Als je Ja. wacht, TP ik je dadelijk. Oeh. Help! Ja, wacht, kom terug die mij naar binnen. Ja, help! Motherfucker! Waar ben je dan? Help! Oh, eng. Help! Wacht, ik TP eventjes Ja, ja, ja. anders. Oh, je Au, hebt een koe. au, au, au. Bart, fuck off! Help! Ah. Dank je. Sorry! Oh nee, oh nee. Oeh! Heb jij hem gekild of heb ik hem gekild? Ik heb hem gekild. Oké, wie heeft kip? Heeft iemand kip? Kom Bas, we gaan kijken of de fakkels... Jij maakt ze kapot en ik zet ze meteen terug. Ja, is goed. Ah. Ik ga de andere kant uit. Ja, kom eraan. Oh, dat is echt goed. Dank je. Ja, Ruud heeft dat gemaakt, ja. Oh, die is echt goed. Lukt het al, Chris? Dat is makkelijker dan je denkt. Wat zou je doen? Nee. Hij doet de fakkels weg en ik zet ze terug. Oh, oké. Werkt echt goed. Oh jee, Ruud heeft weer hier... Rit. Hoi, ik ben Rit. Dit duurt zo lang. Ik weet het. Er komt geen einde aan, ja, ik weet het. Teleport mij naar Ruud. En dan, oh shit, shit, ik ben teruggegaan. Fuck. Wacht. Als je even wacht, dan doe ik hem wel tegenhouden voor je. Wanneer besefte je in het weekend dat dit echt wel heel veel werk was? Want Ja. dit is echt gigantisch veel werk. Ja. Chris? Chris? Oh, fuck die Er shit. komt een karretje jouw kant op. Oh ja, ik zie het. Dit is het langzaamste voor mij, die extra levels, zeg maar. Kom er al. Mie. Ik werd er iets geraakt. Ik ben mijn helft kwijt. Wat? Oh, je bent geraakt door een blok. Nee, stop! Het heeft... Zie ik hem achter dat karretje aanrennen. Oh, Ruud. Sorry, Ruud. Sorry, Ruud.
Wat heb je gesloopt? Niks. Nee. Sorry Ruud. Wacht even. Hallo. Ik ga niet. Nee, mijn kannetje. Wacht. Dus hoe lang had je daaraan gewerkt? Holy shit, sorry Ruud. Dag kippetjes, wees Ik zal vrij. uitstappen. Wees vrij Je hebt trouwens kippetjes. Je hebt trouwens een pijl in je voorhoofd zitten. Echt precies tussen je ogen. Ruud heeft mijn kippen vrijgelaten. Wacht. Misschien. Nee, mijn kippetjes. Volgens mij wordt het wel tijd om het server terug te zetten. Ja, want je kijkt hoeveel kip hier rondlopen.